Hoe bouw je een stevige rolsteiger? Daar kregen leerlingen van de VMBO-vakscholen van het Dockinga College manje les in. Op deze speciale praktijkdag kunnen leerlingen zien hoe het er rond gaat in de bouw. Het is in het kader van het STO. Dat is sterk techniekonderwijs. En dan willen we meer gearwerkje met de bedrijven. Echt dat de leerlingen meer in de praktijk wat doen kunnen, zeg maar. De jongens mogen niet zelf een rolsteiger bouwen als ze klaar zijn. Het is echt puur even kennismaking en onder toezicht ook van een aantal docenten en ikzelf. En je ziet dat de jongens hartstikke veel schik in hebben. Dat is echt heel erg leuk om te doen. En het wordt ook goed ontvangen volgens mij. Deze jongens zitten in het laatste jaar van het VMBO en gaan takom hier hoogstwaarschijnlijk naar het MBO. Doel is om de leerlingen enthousiast te maken voor een vervolgopleiding en uiteindelijk een baan in de bouw. Want daar binnen ze meer als welkom. Deze jongens, dat doen dus natuurlijk. Er zit natuurlijk ook theorie bij. Als je bij ons op een squalek net een steiger opbouwen, dat doen ze hier dus. En er komt toch heel wat bescheren altijd, waar mag je om denken. En doen ze het wat goed, Joet? Ja, zeker wel. Ja, het gaat een beetje, Het is een beetje lastig voor je hoort, dus applaudisseren, ze hebben een stijgertje gemaakt. En ik vind dat ze het hartstikke goed doen voor de eerste keer. Ja, vakman, ja hoor.